Hallo en welkom bij weer een nieuwe video van Park & Pret. Vandaag zijn we in Groenlo bij het allernieuwste pretpark van Nederland, namelijk Bommelwereld. Bommelwereld wordt vanmiddag geopend, maar Jan-Peter, we zijn dus vandaag uitgenodigd voor het persmoment hier in de ochtend. Ons eerste persmoment, dat is toch ook wel speciaal, hè? Dat ja. is toch ook, ja. Dus dankjewel aan Bommelwereld dat wij hierheen mogen komen. Ja, superleuk dat we uitnodiging hebben gekregen. Hè? Ja, en we zijn echt heel benieuwd. Ze zijn nog steeds druk bezig om alles in ieder geval buiten voor te bereiden. De parkeerplaats is bijna klaar. Dus over 3 dagen wordt het park echt geopend voor bezoekers. En ja, de laatste hand wordt nog gelegd aan een aantal dingen hier. Maar we gaan denk ik gauw binnen kijken hoe het er binnen uitziet. Want van buiten, het kasteel ziet er goed uit. Ja, dus, ja, laten we gaan. Yes, let's go. We zijn net onthaald hier en we zijn ook al op de foto geweest met de enige echte Olivier B. Bommel. En Tom Poes. Ja, inderdaad. Ja, de entree ziet er al heel erg leuk uit, moet ik zeggen. Met, Ja, aankleding is echt heel mooi gedaan. Het is echt ook de muziek wat er hangt. Is echt, het past voor mijn gevoel echt ook wel een beetje bij de ambiance van de heer Bommel. Dus, ja, ik denk wel echt, je kan zien dat ze erover na hebben gedacht. En het meest belangrijkste wie er ook is Joost. Ja, de enige echte Joost. Joost, ja, wie kent hem niet? De butler. Ja. Dat heb je goed research over gedaan, want ik wist dus eigenlijk alleen maar 2 namen van de karakters van deze wereld. Maar de butler is dus Joost. Ja. Ik denk dat we nog meer gaan leren vandaag van de hele wereld. Er zit een museum bij, begrijp ik. Ik weet niet of die al open is. Nou, het ziet eruit alsof het hier achter iets van zit. De Bommelzolder, zoals het hier heet. Ja. Dus dan... we gaan het meemaken. Ja, wie weet dat we daar ook nog wel vandaag eventjes mogen rondkijken. Gewoon blijven kijken. Ja. Nou, zojuist een welkomstpraatje gehoord. En de werd even verteld van hoe het eigenlijk allemaal tot stand is gekomen. Heel interessant. En nu gaan we met z'n allen richting de grote hal, de attractiehal. Om daar te komen ga je eerst langs een grote hal. En daar heb je allemaal portretten van Bommel op verschillende manieren getekend. Dat is heel erg leuk gedaan. Kijk, en dit is de ingang, de attractiehal. En hier kom je dus uit het kasteel. Heel leuk gedaan. We hebben nu net de eerste stappen hier gezet in het park. Jan-Peter, wat vind je ervan? Het is indrukwekkend. Het is qua thematisatie, we hadden het al een beetje gehoord bij het openingswoord. Dat thematisatie was wel echt wel een key factor voor hem. Maar dat zie je wel terug. Heel veel kleine dingen. Ja, en hierachter staan we bij de ingang van de Bulderbaan. De achtbaan hier in het park. We kunnen eens even... ik weet niet of we erin kunnen, ja of nee. We gaan het wel proberen. Zullen we eens doen? Ja. We hebben hem nu 2 keer gedaan. En de tweede keer 2 rondjes. Ja, dat was helemaal leuk natuurlijk. Ja. En ik denk dat we wel kunnen zeggen, voorin is die wel net iets leuker. Ja, vond ik ook. Ja, het is echt... Het middenstukje is dan nog lekker snel. Het is best wel vlot voor een familieachtbaantje. Ja.
Ja, en ook het feit dat het gewoon een indoor coaster is. Ja, ik vind het leuk. Ja, ik ook. En we gaan nu eens even kijken wat we nog meer kunnen doen hier. Ja, ik denk dat we naar de razende rommel gaan. Lijkt me een goed plan. Ja, dat is... kijk eens hoe nat we kunnen worden. Ja, het is een wildwaterbaan. Ja, niet enorm. Ik weet niet of we met z'n tweeën erin kunnen. Het bootje ogen een beetje klein, dus ik denk dat het een eenpersoonsritje gaat worden. Maar dat Ja, we gaan het zien. er staat in ieder geval geen wachtrij voor. Dus dat scheelt. Dat was ook wel bijzonder geweest als er nu een wachtrij had gestaan. Maar Ja. we gaan het gewoon proberen. Let's go! Dat was razende rommel, de wildwaterbaan hier. Ja, Hij is wat klein, maar wel een leuke toevoeging. kleine bootjes. Ja, Maar het is een leuk baantje, maar je wordt verrassend nat. Ja, Ja. Tenminste, ik kreeg wel een aardige golf over me heen. Ik weet niet of jij hetzelfde had. ik kreeg wel wat spetters inderdaad. Ja, Zeker als je in het water komt, dan zie je echt zo'n muur van water op je afkomen. En ik dacht van, nou, daar gaan we. Maar dat viel gelukkig dan nog mee, maar je wordt wel nat. ja, En inderdaad. ik had ook niet door dat er een dubbele dip in zat. Dat maakte nog wel een aardige, heftige drop, vond ik. Ja, ik vind het leuk gedaan. Een leuke kleine ride, maar ja, grappig. En je hebt er binnen ook nog wat decorstukken, een beetje thematisatie die ze hebben gedaan. Dat het een dark ride scene is, dat is overdreven. Maar Ja. er staan wel leuke easter eggs, denk ik, voor de fans. Ja, ik moet toch echt eens even kijken wat voor characters er allemaal zijn in die bommelwereld. Want ik, Veel. ik ken het allemaal niet. Ja, dit wordt onze volgende attractie. De Drop Tower. Eens even kijken hoe dat is. Ja, je zegt net, normaal ben je niet van de Drop Towers. Nee, normaal hou ik daar niet van. Maar deze durf ik nog wel aan. Ja, ik heb nog nooit zo eentje gedaan. Dus Hij kan nooit hoger dan het plafond gaan. ja, dat is waar. We gaan al. Kom eruit. Nou oké, ik moet zeggen, het is nog steeds wel... Dat had ik niet verwacht. Dat had ik ook niet verwacht. Wow. Ja, het gaat hoger dan je denkt. Wow. Hij kan wel mooi ver kijken zo. Ja. Oh. Ja, dat was best leuk. Ja, ik vond hem leuk. Ik dacht al aan het begin van, hij gaat best wel hoog, want toen vielen we direct al naar beneden. Ja, Maar hij is echt leuk. Je weet gewoon niet wanneer je valt, dat maakt hem heel leuk. ja Dat, en hij draait ook nog. Ja, we hebben ook helemaal niet gekeken hoe die ging van tevoren. Dus Hij was ook niet aangewezen volgens mij van tevoren. Voor mij zitten wij bij de eerste ride in. Voor mij net als met de bootjes. Ja. Er waren geen mensen voor ons geweest. Dus ze moesten voor ons het hekje allemaal open doen. Dus ja, inderdaad. ja, het is wel uniek om zo lekker first preview te hebben in zo'n parkje. Dat is toch echt wel leuk. Ik ben hier de kunstenaar die binnen het Funhouse alles gemaakt heeft. Dus alles wat je ziet qua gravity, qua verf en dergelijke, dat heb ik allemaal gedaan. Dus ik kan jullie daar heel veel over vertellen. Oké, leuk. Ja. Ik ben benieuwd. Ja, zeker. Het is eigenlijk, het complete Funhouse is gebaseerd op een apotheek. Ja. Dus vandaar ook de apothekerskasten vanuit de potjes en de kleine dingetjes allemaal. Ja. En dat is dus ook uit de stripboeken? Ja, komt ja, dit? komt uit de stripboeken. Ja, alles wat je hier eigenlijk in het park ziet, komt allemaal uit de stripboeken. Ja. Dus, het is daar ook heel erg op gebaseerd. Nee, het is eigenlijk het idee dat je per kamer, dat het een soort van afbrokkelt in de volgende kamer. Dus wat je hier bijvoorbeeld ziet, is dat de houtimitatie loopt helemaal door zo tot aan hier. En dan gaat het hier weer over in het volgende gedeelte, zeg maar. Ja. Het
Er zitten overal van die kleine leuke dingetjes in. En het is natuurlijk een kinderpretpark, dus het moet natuurlijk wel zijn dat de ouders en de opa's en oma's en dergelijke er ook nog normaal langs kunnen lopen. Ja, dus daar is overal wel over nagedacht. Dan komen we hier in de hal met de ogen. Eigenlijk is er hier binnen heel erg veel blacklight. En het is voor de kinderen ook heel spannend, maar ik denk wel dat het is een bepaalde spanning die goed is voor kinderen. Als in, het is niet te eng en het is denk ik goed leuk voor de kinderen, spannend leuk voor de kinderen. Kijk, en dan zoals hier hebben we ook, het is eigenlijk een soort lunapark. Dus wat we hier hebben is, nou ja, dit soort dingetjes kunnen de kinderen leuk overheen. En mocht het niks zijn, nou, dan kunnen ze er mooi langs heen lopen. Het zijn allemaal die kleine bewegende dingetjes hier. En eigenlijk is het hier voornamelijk ook de omgeving wat het zo, nou ja, trekkend maakt voor de kinderen, denk ik. En het is ook heel veel verschillende samenwerkingen. Dus je hebt bijvoorbeeld, nou ja, ik heb het niet alleen gedecoreerd, maar er staan ook overal van die mooie figuren. Dat is ook weer een bedrijf gedaan. Het is allemaal gemaakt en gecreëerd door Jora Vision. Die hebben het allemaal, het idee, zeg maar, de schetsen opgezet. En ik ben eigenlijk degene die het heeft uitgewerkt dan. Dus het is een leuke, samenhangende samenwerkingen, zeg maar. Nou, dit gaat draaien. Het staat nu niet aan, maar het gaat draaien. Dus dat je een beetje het idee hebt dat je gewoon heel duizelig wordt. Als in dat jij zelf helemaal draait, terwijl je eigenlijk gewoon zo op zo'n plankje loopt. Nou, dan hebben we hier de welbekende trappen. Ja, dit is ook een stukje van als de kinderen denken nee, dan gaan ze met de trap omhoog. Dus, lijkt me nu ook een goed plan. Ja, lijkt mij zeker een goed plan. Zie je dus, dit soort dingetjes komt heel vaak terug hier. Gewoon die kleine schrikmomentjes, maar ja, om het toch weer allemaal wat spannender te houden. Hetzelfde geldt hier. En dat vind ik ook zo leuk. Het is een combinatie van, ja, pret, plezier, maar door de omgeving ook weer alsof je in een heel andere wereld stapt. Alsof je in een heel andere wereld bent. Hier net zo. Ze kunnen overal doorheen klauteren en klimmen als ze willen. Dit draait denk ik normaal gesproken. Ja, dit draait inderdaad. Ja, klopt. En dan hier doorheen. Dit gedeelte heet de vloer is lava. Het is op dit moment niet aan, maar hier zitten ledjes onderin, die dan ook rood kleuren. Ja. En in combinatie met de muziek lijkt het net alsof je door een grot, zeg maar, over de lava hier overheen moet lopen. Dus zodoende. En dan komen we hier uit bij het glazen spiegeldoolhof. Ja, je mag het proberen als je wil. Ja. Dat is het korte antwoord. We hebben het stiekem net al gedaan. Ja? Ja. En? Gelukt. Bevallen? Ja, maar één keer ergens tegenaan. Dus Ik durf het niet aan. En dan komen we hier bij toch wel, denk ik, het pronkstuk van het funhouse. Ja. De twee goden. Die zijn enkele keren gedrukt, gezien in de stripboeken. En daar hebben ze zulke mooie tekeningen van gemaakt. En zulke mooie 3D-ontwerpen. Dat het ook echt is gelukt om het zo af te beelden, zeg maar. Om het zo echt zo realistisch op die manier te krijgen. Dus hebben ze echt prachtig gedaan. Ja. Op welke manier de keuze is gemaakt voor al die verhalen en al die karakters. Omdat dit hier... Dat durf ik niet te zeggen. Maar het is natuurlijk wel, het is echt gigantisch veel. En er komt natuurlijk ook nog een x-aantal dingen komen er nog wel bij. Dus ja, het is denk ik kiezen van wat past het beste hierbij en kunnen we dat ergens kwijt vanuit de stripboeken. Dus ja, op die manier, zodoende. Ja, het is voor sommige mensen van mijn leeftijd zal het misschien onbekend zijn. Ik kende het wel, want mijn opa had vroeger zo'n koekblik met Olivier B. Bommel en Tom Poes erop. Dus voor mij was het wel redelijk bekend. Maar ik denk dat het juist voor kinderen ook wel leuk is om het te leren kennen. Want het zijn ontzettend leuke figuren. En als je ziet wat er hier allemaal mee gemaakt kan worden, ja, ik denk dat het alleen maar een hele goede keuze is geweest om het op deze manier te doen. Ja. Ik denk het ook eigenlijk. Er zijn heel veel verschillende karakters, een hele leuke wereld met allemaal verschillende avonturen die natuurlijk. Precies, ja, zeker. Ja. Eindeloze mogelijkheden, dat klopt, inderdaad. Ja, en zoals je ziet hier de muren, alles is allemaal met graffiti gedaan. Hier ben ik het langste mee bezig geweest. Oké. Dus ja. Veel werk geweest. Heel veel werk.
Vooral hier ook. Maar het is voor mij echt een ontzettend leuke opdracht geweest. Ik ging elke dag met plezier naar mijn werk toe, dus heel erg leuk om dat zo te mogen doen. En het is elke dag alsof je weer naar een nieuwe fantasiewereld gaat, zeg maar. Dus Nou, we hebben dus net een leuke rondleiding gekregen door het Madhouse. Ja. Echt heel erg leuk om het eventjes even te zien. Door iemand die eraan heeft gewerkt. Ja, dat was echt wel uniek. Ja, daar krijg je toch wat meer informatie over waarom bepaalde keuzes zijn gemaakt en wat de gedachten achter bepaalde keuzes zijn geweest. En dat ze ook gewoon heel veel dingen hadden om uit te kiezen, volgens mij, met de hele wereld van Heer Bommel. Dus dat was echt superleuk. Ja. Nou, de volgende stop die wij gaan doen is de oude Schicht. Dat zijn eigenlijk de oldtimers. Dat is de auto van Heer Bommel. Ja. Dus, Kenner hier, hè? Ja, echt wel. Ja. Professional. Goed, we gaan eens even een ritje maken. We gaan nu even een blik werpen bij de Bommelzolder, het museum over alles van Olivier B. Bommel en Tom Poes. Leuke toevoeging aan het park volgens mij. Ik zie hier al heel veel oude boeken, schetsen, boeken, merchandise, allemaal van vroeger. Dus we gaan eens eventjes een rondje lopen hier. Nou, er is nog meer ruimte om dingen te tentoonstellen hier zo. Dus waarschijnlijk als je hier over een paar weekjes komt, dat er nog wat meer te zien is hier. Er waren nog een paar dingen ook binnen wat nog niet helemaal klaar was. Kregen we ook wat te horen. Maar dus, wie weet over een paar weken. Ja, het is sowieso al echt de moeite waard om het te bezoeken. Het zijn echt de wat kleinere de details dat je denkt, oh ja, daar mist nog wat. Dat soort dingetjes zijn het. Maar verder, ik vind het best leuk gethematiseerd. We hoorden dus ook al dat het hier in het gebouw nog ruimte is voor uitbreiding. Waaronder een dark ride, die werd al genoemd. Dus. Ja, dat is natuurlijk wel heel interessant. Ik ben benieuwd of dat er gaat komen. Het moet natuurlijk ook goed gaan draaien eerst. Ze willen voor het eerste jaar, daar gokken ze op 100.000 bezoekers. Ja. Ik denk dat dat makkelijk te doen is, qua hoeveelheden. Ja, ik denk dat dit wel gaat aanslaan hoor, zeker met mensen met gezinnen en zo, kleine kinderen, dat is ideaal. Dus ik ben heel erg benieuwd waarmee ze komen in de toekomst, of er nog uitbreidingen zijn. Nou, ben je benieuwd naar dit park en wil je er graag naartoe? Tickets zijn €26 voor mensen vanaf 4 jaar. Er zijn ook familietickets, daar ben je wat goedkoper uit en dat is ongeveer €24 per persoon. Parkeren kost €10. En dan is het wel handig dat ze hem alvast even afmaken. Ja, ze waren voor mij nog aan het asfalteren. Ja. Dus er moet nog wel wat gebeuren. En je hebt ook nog een abonnement vanaf €80. Nou, dat was dus de persopening, het persmoment van Bommelwereld hier in Groenlo. Jan-Peter, wat vond je ervan? Ik vond het hartstikke leuk. Ja? Ja, het was echt hartstikke leuk. Ja, het is echt mooi gethematiseerd van binnen. Ook gewoon de ontvangst was heel leuk. Ja. Personeel wat ons ook al te woord wil staan om dingen uit te leggen. Dus, Ja, je komt hier binnen en je kan merken dat ze ook echt wel wat hebben gedaan om het thema goed neer te zetten. Dat je echt hier in het kasteel bent. Dus een klein beetje donker met portretten en alles wat je ziet. En ja, dat zorgt er wel voor dat het wat meer leeft. En dat vond ik echt heel erg leuk gedaan. En vervolgens kom je dus in de grote attractiehal. En daar kan je zien dat ze dus nog een paar puntjes op de i moeten zetten. Ja, er is nog wat ruimte voor uitbreiding, dat denk ik ook alleen maar goed is. Want dat was ook wel een van de dingen waar wij mee zaten. Van, het is een indoor park, dus als je wil uitbreiden, waar laat je dan? Dus, daar is over nagedacht. Ja, ze hebben met opzet wat open plekken gelaten wat je niet ziet, dus dat is ook wel slim. Ja. Maar ze gewoon nog extra attracties kunnen bijplaatsen als het nodig is. Dus eerst maar eens kijken hoe deze attracties gaan lopen. Want wij hebben een paar gedaan, wij vonden ze hartstikke leuk. Ja, het is zeker de moeite waard om hierheen te gaan. Ja, en dan op zich, het ligt ook
ook wel handig zo langs de N18. Dus dat, Ja, voor ons was het helemaal dichtbij. Binnen een half uurtje vanaf Enschede. ja, dat was zo te doen. Dus kom je uit de regio zeker even een kijkje nemen, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Nou, dat was dus een leuke ochtend hier bij Bommelwereld. Heel erg bedankt voor de uitnodiging, Bommelwereld. Ik vond het echt superleuk om erbij te zijn. Ja, het was echt leuk. Ja. Wij hebben nog heel veel leuke reizen te goed. We gaan binnenkort nog naar Disneyland en naar Universal voor de Halloween events daar in Los Angeles. Heel veel zin in. Dus... Ja, dat belooft wat te worden. Hou ons in de gaten voor nieuwe video's. Exact. Volg ons en like en subscribe natuurlijk. Ja, niet vergeten. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doeg!